naar Knipgirls. Ik ben Semja en vandaag gaan we een onderzetter maken. Je knipt als eerst 3 stroken uit en je kiest een leuke stof. Ik heb voor dit een beetje een druk printje gekozen. Dat vond ik namelijk wel heel erg leuk. Als je de 3 stroken hebt, zie je dat ze heel erg krullend zijn en daar weet ik wat op. We gaan ze strijken. Daardoor worden ze wat minder krullend, zodat je meer van de voorkant van het printje ziet dan van de achterkant, want de achterkant is lelijk wit. Je strijkt ze nog even plat. Je ziet, ik heb niet heel netjes geknipt, maar dat hoeft ook niet, want je gaat het zo meteen vlechten. Je vlecht de strookjes en je ziet, het geeft een heel leuk effect met verschillende kleurtjes. Als je de vlecht hebt afgemaakt, ga je hem eerst oprollen. Net zoals een slak komt hij er dan uit te zien. En dan ga je hem nog door de breedte naaien. Probeer het een beetje op de achterkant te doen, want dat ziet er wat beter uit. Dit is de achterkant. Je ziet dat het ook wat witter dan de voorkant. Een paar keer er doorheen is wel genoeg. Als je dat hebt gedaan, doe je voor de stevigheid nog even wat lijmspray erop. Lijmspray is handiger dan gewone lijm, dus kan je het makkelijk verdelen en het komt er wat beter uit te zien. Doe het op allebei de kanten, ook al heb je het al vastgenaaid. Dan leg je er even wat zwaars op, maar doe er wel even een plastic folietje tussen, want dat had ik zelf niet gedaan en toen bleef de krant er aan vastplakken, dus dat is niet zo mooi. Hopelijk vonden jullie hem leuk. En ik vind het zeker super handig. En hopelijk jullie ook. Tot de volgende keer. Doei!